No, this not about. You was sabina Bible pas escrito. Pefa uku. Okay, now sorry was my brother. Tak a man this ne comfort in a Bible. A man this ne comfort in a Bible. Sa man na dat was a Bible. The devil makuluku for Christus Isidore in a Bible. They picking me if now man this of a beschrijf Christus wat trafasi. Openbaring 1 vers 1. So. A boek van Openbaring 1 vers 1. Dat sorry kring. Dat sorry kring voor Jezus Christus. Openbaring wat ik sorry kring voor Jezus Christus. A sorry kring voor Jezus Christus. A sorry voor Christus Isidore. Give vers 3. Openbaring 1 vers 3. Blessed voor dat zomaar dit is de lees. Nou een blessed de lees. De lees dat is man ik okori voor Christus Isidore. Want you sabi. We zijn gewoon tapete dat Christus Isidore. Maar jullie zien wat trasani. Dat is dat de lees.